Ja, dit is heel erg zuur. Maar we hebben voor de wedstrijd al afgesproken jongens met hun hart moesten spelen. En dat hebben ze zeker gedaan. En dan kun je denken dat je recht hebt op meer. Maar het scorebord ligt niet. En 4-2 in de serie ligt niet. En dan moet je respect hebben voor de tegenstander. En dan kun je ze alleen maar feliciteren met hun kampioenschap. En dan zit het seizoen in één klap op. Ja, ook in één woord KUT, laat ik het zo maar zeggen. Ik denk dat we een redelijk goede serie hebben gespeeld. Vandaag de eerste 2 periodes waren minder. De derde periode vechten we als leeuwen met 20 man, er hoort iedereen bij. Komen we terug tot 4-4. Ja, dan komt er de penalties uit. Ja, dan is het niet een loterij, maar het is jammer dat je niet wint. Ik denk dat we het bij 1 wedstrijd echt hebben laten liggen en is die thuiswedstrijd van 5-1. Anders was er nog wel een 7e wedstrijd gekomen, maar die is er niet. In de derde periode waren we eigenlijk zo goed dat we misschien de wedstrijd daar al nogal hadden kunnen beslissen. Hoewel we dan echt wel te veel hadden gekregen. Maar we toonden dusdanig veel veerkracht dat wij heel vervelend einde. Ja, we bleven knokken en die 5-4 die had zeker kunnen vallen. Ook in overtime, tot je op 4-3 komt, heb je de kans om eigenlijk de wedstrijd te beslissen. Gebeurt niet. Ik kan niemand iets kwalijk nemen, want die jongens die op het ijs stonden, die hebben het hele jaar voor ons wel gestaan, voor het hele team. Dus ik neem niemand iets kwalijk. En we hebben nogmaals, ik denk als gevochten als leeuwen deze wedstrijd. En het is heel kloten. Ik haat verliezen, iedereen in de kleedkamer haat verliezen. En het is, laat ik zeggen, het kutste gevoel wat er is.